Het wordt de aankomende dagen heerlijk weer. Natuurlijk het moment om lekker naar de camping te gaan, om de boel eens even lekker campingseizoen klaar te maken. Perfect. Nou, fijne paaswagen. Maar wat is er nou zo leuk aan dat kamperen? Leg me dat eens uit. Ja, het is lekker vrij. Je gaat lekker zitten. Als je wakker wordt, ga je buiten zitten. Dus thuis natuurlijk niet, in de stad. Maar je zit zo dicht op elkaar, hè, met je vrouw in zo caravan. Ja, maar dan gaat zij binnen zitten. Ja, dan ga je lekker buiten zitten. Joh, even lekker binnen zitten. Dan gaat zij even naar binnen. Ja, weet je, dit is niet echt kamperen voor mij. Want we hebben gewoon alle luxe. En dan is het gewoon leuk dat kinderen lekker buiten kunnen zijn en lekker kunnen spelen. En je bent hier gewoon vrij, de rest bestaat niet. Dus je kan lekker ontspannen. Witte wolken drijven. Eindelijk, ik kreeg het niet, hè. Wat een goed weer, hè. Ja, dat wordt steeds beter, jongen. Alleen s'nachts is het nog een beetje frisjes hier. Zo. S'morgens nat alles, maar ja, dat hoort erbij. Hè? Je ligt er zo lekker bij, zeg. Ik vind het heel erg als ik even wat aantrek, dan zit ik zo helemaal in dingen. Kijk, ik woon hier vlakbij in Scheveningen, ik zit aan het strand. Maar toch is dit geweldig gewoon. Hoe is de sfeer onderling hier? Superleuk, dit is echt zo'n leuk camping dit. Oh, dus als je even naar het toilet gaat, dan loop je, hey, leuk, Jantje. De ene vriendin ga ik even wat drinken en dan ga ik naar de andere vriendin even wat drinken. En dan doe je dat s'avonds ook, gewoon al die caravans over en dan kom je kachellamp thuis. Soms, dat is wel eens gebeurd, ja. En dan blijft u gewoon 4 dagen hier lekker zitten? Ja, klopt. En die doet gewoon helemaal niks meer? Nee, dat is onzin. Maar we doen wel wat natuurlijk. Kijk, hij moet nog even een nieuwe stooitbak plaatsen. Stooitbakje plaatsen, oké. Okay. Gaan we even lekker plantjes halen. Ja, een plantje. Even gezellig maken. Dus. Veel plezier op de camping. Kom ook een caravan, joh. Krijg ook een beetje plezier in het leven.